Gerarda-molen Heije. Molens in Nederland nergens zo algemeen. Oneindig bezongen in menig vaderlandslied. In bijna iedere stad of dorp stond er wel een. Daarbij die molen, wie kent het niet? Vele ervan hebben een aparte geschiedenis. Zo zijn er ook een aantal in onze kontrijen. Want hoe prachtig of treurig hun verhaal ook is, één ervan is die mooie molen in Heije. Hij zou zomaar zwerfmolen kunnen heten. Vanuit het Friese, daar gebruikt als gemaal, kreeg hij in Hierde een andere taak toegemeten. Van water naar koren, een heel ander verhaal. Na de oorlog werd zijn bovenbouw hierheen gehaald, om daarmee de Heijense weer te herbouwen. Op oude oorlogsrestanten staat hij nu en maalt. Een lust voor het oog hem zo te aanschouwen.